De masters en juffen van de christelijke basisschool uit Grove Stinshof wienen optrein doet de gemeente Langomlet een locatie voor hier voor de bouw van haar neetskwallen. De oude basisschool aan het hele paad zal namelijk ook een ier plakmeidje voor de nijbouw van een skwalcomplex waarin zowel het christelijk als even bieronderwijs een plak krijgen. Binnen 6 weken stienen de 6 lokalen, koffiekamer en onderwijsruimten onder Van der Walstraat te Oerijn. Met de help van zo'n 30 ouders en vrijwilligers waren de lokalen ingericht opdat de bij een tiersje met haar lessen beginnen kunnen. Nou ja, alle lietse dingetjes, hè. Bij een pielen hier en een pielen daar. Er zijn alle lietse dingetjes ophingen, kniepers daar en lotje daar. Maar het komt vast door. Man, die ben nog digitale skwalboeden en de computers onder de beurt. En dan ben ik er wist van dat we 10 uur aanzetten kunnen. Minder lokkig binnen zowel de skwalliering als de ouders van de skwalbaan bij de locatie van het Wetteroestwad, jonken het Skwalplein. Wetenschap Friesland zou deze bufferzone van 10 bij 20 meter als voorwaarde stelt voor de bouw van een neetskwallen. Ja, dat klopt. Dat is ik een raadplaat. Ik ben er net heel blij mee, maar het kon net oors en we zetten er een best hek omheen en dan moet het goed komen. Hij er net in protesteert. Nou ja, ik kan natuurlijk wel een gemeente vragen van waarom had het zo moest en had het ik oorskoen. Maar het wetenschap, het jong dat dit net oorskoen. Ook de ouders plaatsen haar vraagtekens bij de locatie van de Stwartbak. Maar nevens skwaldirecteur Stapensia wie het een kwestie van slikken of stikken. Dit nemen we op een keer op taal en we zullen ervoor zorgen dat het al zo veilig mogelijk gebeurt. En geen enkel bandje verzoekt. Nee. Daar zijn wij om te denken. Wetenschap Friesland kon nog geen commentaar aan op deze situatie.